Inter wint Loek Nelissen prijs. Rabobank Publieksprijs voor Vieverde. Het is vandaag 4 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. Interlogistics was het bedrijf dat gisteravond de Loek Nelissen prijs mee naar huis mocht nemen. De Rabobank Publieksprijs was voor het Kasterijse komkommerbedrijf Vieverde. De Venrijse ondernemersprijzen werden weer uitgereikt in een bomvolle schouwburg. Even speechless en dat ben ik niet vaak. Maar geweldig gewoon echt een bekroning. Dit jaar bestaan we 15 jaar, het derde lustrum. Bekroning op ons werk. En hoe voel jij je nou? Ja, het is een super compliment voor Inter, maar ook voor al het personeel wat bij ons werkt. Want het thema is inderdaad internationaliseren. En internationaliseren kost ook gewoon echt heel veel tijd en energie. Niet alleen van Paul en mij, maar met name van het personeel. Het is veel reizen, veel onderweg zijn, veel van vrouw en haar te scheiden. Dus bij deze alle medewerkers van Inter nogmaals bedankt. Helemaal top. Dat waren dus de eerste reacties van beide directeuren na het winnen van de Loek Nelissen prijs. Ze waren als eerste van de 9 genomineerden aan de beurt die avond en deden dat met een presentatie op geheel eigen wijze. Kijk, zo werkt het. De systemen van ons die zorgen ervoor dat in de magazijnen van onze klanten dat er veel efficiënter gewerkt kan worden en dat daarmee kosten bespaard worden. En natuurlijk ons eigen personeel, want zonder hun toewijding hadden we nooit bereikt waar we nu staan. Inderdaad, ja, want al deze blokken tezamen maken Inter compleet en maken het ons mogelijk om verder te investeren in onze toekomst. Maar 's middags tijdens de generale repetitie schatten beide heren hun eigen kansen niet zo hoog in en vonden de concurrentie maar zwaar. Ja, wij zelf denken Tetru, dat Tetru goede kansen maakt. Ook een internationaal concern. Zeker met de carnavaleske achtergrond die ze hebben in deze regio hebben ze een goede kans, denk ik. En inderdaad was de presentatie van Tetru er eentje die er mocht zijn. Maar het ging niet alleen om de telkens 4 minuten durende presentaties van de genomineerden. Het was vooral iets anders, wat de directeur als moeilijker had ervaren. Nee, moeilijkheden heb ik eigenlijk. De presentatie hier, ja, dat vond ik op zich niet zo'n groot probleem. Jury was een leuk half uurtje dat we met de burgemeester Hans Gilles en Jan Thomas aan tafel gezeten hebben. Nee, het verslag schrijven, dat je zeg maar, in 6 A4'tjes moet aangeven wat je onderneming eigenlijk doet, waar we vandaan komen en waar we naartoe willen en alles wat ertussen ligt. Maar voor de meeste ondernemers was de presentatie het moeilijkste onderdeel. Ja, iets vinden om te gaan doen. Dus de presentatie zelf bedenken, dat vond ik het moeilijkste. Ja. De presentatie van het komkommerbedrijf uit Kasterij, welke werd uitgevoerd als een lipdub, viel bij het publiek erg in de smaak. Wie verwacht er nou ook een komkommerkweker op een crossmotor? Ook de enthousiaste reacties van het personeel op het einde van de presentatie droegen bij aan het winnen van de Rabobank Publieksprijs. Ja, allereerst proficiat. En hoe voelt dat nou? Ja, lekker. Overwinning is altijd lekker, hè? Dus daar gaan we voor. Wat ga je nou morgen doen als je opstaat? Eerst lekker uitrusten, want de laatste weken was het toch wel druk. Een beetje hectisch. Dus, Maar wel opstaan met een hele grote glimlach. Voor de familie Klaas is dus in elk geval al een goed begin van 2013. En dat mag ook wel, na de afgelopen jaren. 2011 was een dramatisch jaar vanwege de EHEC-bacterie. In 2012 is het wel redelijk geweest, ja. En hoe zie jij 2013 dan tegemoet? Ja, we beginnen het jaar altijd positief en dan zien we wel waar we eindigen. Maar ik heb er wel volle vertrouwen in dat het weer een keer beter gaat worden. En dat vertrouwen leefde toch ook wel bij de meeste andere genomineerden. Door onze innovatieve producten zien wij de toekomst in Nederland, maar zeker ook in het buitenland, met vertrouwen tegemoet. We hechten veel waarde aan het stand houden en uitbreiden van goede relaties. Kennis alleen is daarbij niet altijd voldoende. Daarom wil ik ook afsluiten met woorden die onze pap altijd zei. Mensen, kennis is belangrijk,
maar kennissen zijn misschien nog wel veel belangrijker. 2013 is voor ons qua bedrijf denk ik wel een heel belangrijk jaar. Er moet nog heel veel gebeuren in de agrarische sector. Dus wij zien ons 2013 wel als een goed jaar. Mensen vergeet één ding dan niet. We staan samen sterk. We staan samen sterk. We staan samen sterk. We staan samen sterk. Ja, 2013 moet in mijn ogen iets gemakkelijker gaan worden. We hebben een bouw gehad en dat was reeds de tweede grote verbouwing. En bouwen is heel zwaar en dat gaat gewoon boven je extra werk. En ja, dus ik zie het gewoon heel rooskleurig tegemoet. We gaan er gewoon lekker tegenaan en lekker werken. En er waren ook ondernemers voor wie 2012 op een andere manier erg zwaar was geweest. Ja, ik denk net als voor alle ondernemers, niet alleen in Venray, maar überhaupt in Nederland, toch een lastig jaar. Onze omzet is inderdaad wat teruggelopen vergeleken bij vorig jaar. Dus we kunnen zo'n nominatie heel goed gebruiken, want het brengt toch een boel publiciteit met zich mee. En daar zijn we ontzettend blij mee, ook al zouden we de prijs niet winnen. En hoe kijk je vooruit naar 2013? Wat wordt dat voor jaar voor jullie? Nou, dat wordt natuurlijk de grote vraag of wij met de kans die we nu gekregen hebben om ons zo te presenteren, dat ook in onze winkel gaan terugzien. De nominatie voor de ondernemersprijs kan dus ook heel leerzaam zijn. Ook door de nominatie dat we goed door ons bedrijf heen gekeken hebben. Dat we eigenlijk wel wat punten hebben die we absoluut willen gaan verbeteren. Die we nog duidelijker naar voren willen laten komen. Andere zaken misschien iets minder belangrijk, wat meer op de achtergrond willen schuiven. Zodat we wel ook hierdoor veel van geleerd hebben. En iedere genomineerde ondernemer vond het wel belangrijk om zijn bedrijf eens onder de loep te nemen. We zijn pas 2 jaar bezig, dus nog een vrij jong bedrijf. Dus bij ons is het vooral naar voren gericht en in de toekomst kijken. Maar het is niet verkeerd om eens even de 2 jaar de revue te laten passeren en alles te analyseren. Ja, ik zou altijd door dingen heen te kijken van buitenaf, denk ik. En je doet het toch op een manier zoals je zelf wil. En dat heeft de afgelopen 20 jaar goed gewerkt en dat hou ik ook nog maar mooi in. Overeenkomst tussen alle genomineerden was het feit dat ze allemaal internationale handelsbetrekkingen onderhouden. Al lag dat bij sommigen niet zo voor de hand. Voor ons kwam het dit jaar of vorig jaar in 2012 wel leuk uit, want in 2012 bestonden we 50 jaar. En ons leek het een geweldig podium om voor Venray, voor een volle Schouwburg, ons verhaal een keer te kunnen vertellen wat we daadwerkelijk doen. Want ja, de meeste mensen die kennen ons eigenlijk alleen maar van die winkel op de Plataanstraat. En ja, het grootste stuk van onze omzet halen we toch uit andere feestkleding en dergelijke. En dat is leuk om dat vanavond te vertellen. Vooral met Duitse groothandelsbedrijven. Zijn dat zo'n komkommertelers, zo'n komkommereters dan? Doen die veel komkommers eten? Ja, in Duitsland is zelf weinig productie, dus daar gaat gewoon 90% van onze komkommers naartoe. En een gedeelte naar Engeland. Bij de Wereldwinkel lagen de internationale betrekkingen natuurlijk wel voor de hand. Maar dat deze onderneming gerund wordt door vrijwilligers en toch als bedrijf genomineerd was, is minder vanzelfsprekend. En bij een onderneming denk je aan organisaties die gericht zijn op het maken van veel winst. Nou, die winst zouden wij willen formuleren als het maken van zo'n groot mogelijke omzet. Dat is voor ons winst. Want dat gaat dan allemaal naar de producenten van onze artikelen. Tot slot nog enkele tips van de ervaringsdeskundige voor bedrijven die komend jaar genomineerd gaan worden voor de Venrayse ondernemersprijzen. Blijf gewoon bij jezelf en doe lekker waar je goed bij voelt. Dus, Dat je als ondernemer, ook als onderneming, gewoon kort bij jezelf moet zijn. Je moet een eerlijk verhaal vertellen en een verhaal vertellen wat hoort bij jouw onderneming. En dat kan van klein en dat kan van groot zijn. Maar alles wat je vertelt, op het moment dat je op jezelf terughaalt, is alleen maar goed. Gebruik maken van je kwaliteiten. En die zitten bij de een op een hele andere plaats als bij de ander. Bereid het goed voor, maar zorg wel dat je helemaal jezelf blijft. Zo maken wij met z'n allen een wereld van verschil. Wij,
Wij zijn de wereld. Wij zijn de wereld. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Morgenavond is De Geheime Van te zien. Ik wens u een prettig weekend en tot maandag.